kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal. Je ziet het achter mij, het is donker geworden. Het feestgedruis hebben we even achter ons gelaten. Hier staan de heren die ervoor moeten zorgen dat mensen niet zomaar hier het terrein oplopen waar het feest zich verder voltrekt. Want natuurlijk moet Klaas Kreek er beter van worden. Want u weet, zonder geld geen vooruitgang, vaak. Ik sta hier en bij mij heb ik de heer Ronnie Rentsch. Meneer Rentsch, goedendag. Goedendag, meneer Rentsch, ik weet dat u woont in Engeland, u woont in Europa. Ja, in Europa. En u bent in Suriname vandaag hier bij de Tapjari van Klaas Kreek. Dat klopt. Hoe hebt u het tot nu toe ervaren? Nou, ik vind het hartstikke mooi en gezellig. Ja, natuurlijk wist ik al dat het Tapjari van Klaas iets speciaals is. Daarom heb ik ook voor gezorgd dat ik tegen deze tijd toch hier kan zijn en dit weer na jaren mogen meemaken. Na jaren hoe lang? Ik denk zo'n 15 jaar geleden dat ik dit heb meegemaakt. Dat is een lange tijd. Dat is een lange tijd. Er komt juist op dit moment komt er een lelijke auto hier lawaai maken, maar goed, hij is hier nog niet. Dus laten we kijken. Nee, cameraman, laten we het zo laten. Laten we kijken als deze... Oh, hij gaat dus toch ons hier eventjes storen, kijkers. Maar we laten ons niet storen, we laten ons niet uit het veld slaan door deze grote vrachtwagen. Cameraman, je moet denk ik een beetje meer opschuiven. Past u op? Ja. Past u op? We maken plaats voor die truck, voor die vrachtwagen. Ik denk dat we hier nog steeds even goed in beeld zijn. Meneer Rens, u bent hier geboren? Nou, niet geboren, maar ik ben hier gekomen als kleine jongen van 4 jaar. Vertelt u me een beetje, hoe was het toen vergeleken met nu? Nou, het is heel erg veranderd. Want van ook het groen. Misschien kunnen we weer naar voren. Ook het groen, momentje. Ook het groen vooral. Want dat was iets dat wij tenminste hier erg gemist hadden. Toen wij hier aankwamen, waren al die wegen hier vol met bauxiet. Ja, er waren helemaal geen planten, geen fruit, helemaal niets. En ja, wij moesten doen met alles wat wij van de overheid kregen. En dat zijn voedselpakketten, net als rijst, zout vlees, maar geen groenten, geen brood. En daar moesten wij dat doen hier. Ja. Nou, als kleine jongen op Gamzee hadden we heel veel fruit waar wij tenminste kunnen nuttigen. Ja. Een speeltuin was er ook niet hier. Dus wij moesten alles doen om onszelf tenminste bezig te houden. Maar er was helemaal niets. Alleen heel veel zon. Wegen die niet geasfalteerd waren. Heel veel stoffen. Ja, we hadden zelf geen plek om te spelen. En daardoor moesten we helaas onder de huizen gaan spelen. Want daar was het toch een beetje afkoeling. Ja. Want doordat er ook geen groen was, was er ook geen afkoeling hier. Dus Als ik het zo hoor, dan was het toch wel een beetje zware jeugd. Nou, zware jeugd, je weet niet anders. Okay. Ja, je wist niet anders. Maar wat wij hadden is de motivatie van onze ouders en de ouderen, dat wij tenminste eraan moesten gaan zorgen dat wij verder moesten gaan, vooral qua studie. Dat is gelukt hier op Klaas Kreek. En dat is helemaal gelukt als je mij vraagt. Nou, als je nu zou kijken, dan zie ik heel veel huizen die net gebouwd zijn. Grotere huizen vergeleken met wat wij kregen van de overheid toen wij hier kwamen. Oh, jullie kregen wel een woning van de overheid? We kregen een woning van de overheid, maar dat was alleen een voorstuk en een achterstuk. Heel kleine huisjes. 2 kamertjes? Nou, het zijn geen kamers. Oh jee. Er waren geen kamers. Het waren kleine celletjes? Ja. Eentje voorin en daar moesten die kinderen slapen. En het maakt niet uit hoeveel kinderen je had, moest je daar blijven slapen. Waar kwamen jullie eigenlijk vandaan? Wij komen vanuit Gamzee. Oh. Ja, en Gamzee is nu onder water waar de Blommesteinmeer is. Ah zo, nou snap ik het. Ja, waar de Blommesteinmeer is. Ja. En voordat wij vandaar moesten transmigreren, noemen ze dat. Ja, wisten wij ook niet als de jeugd wat hier was. Ja, het was voor ons een heel andere wereld. School. Hoe gingen jullie naar school? Waren er schoolbussen?
Nee. Nou ja, gelukkig onze school is niet heel ver van hier dan. Dus wij konden lopen naar school. Op die onverharde weg, op die bauxietwegen. En zodoende konden we ook geen schoenen aantrekken, geen slippers aantrekken, want het was vol met bauxiet. Hoe verder je loopt, hoe meer bauxiet je verzamelt op je schoenen. Op den duur heb je zo'n hoge hak alleen maar met bauxiet. Dus zodoende moesten wij naar school gaan met onze schoenen in onze handen. Ja. En daar aangekomen, dan gaan wij onze voeten wassen om verder de les te volgen. Als ik het zo hoor en ik kijk naar de Suriname van vandaag, de Klaaskreek van vandaag, en ik kijk naar de jongens en dames, meisjes, jongens, meisjes, heren, dames die hier vandaan komen, dan moet ik zeggen dat jullie dat voorbeeld, die motivatie van jullie ouders, best wel serieus hebben ter hart genomen, want Klaaskreek heeft een heleboel knappe koppen voortgebracht. Ja, zeker. En dat begon al in Ganzee. Ja, in Ganzee begon dat al. Maar daarom zeg ik denk dat Ganzee toch de eerste dorp van het binnenland is die echt ontwikkeling heeft gehad. En die ouderen hebben dat naar ons doorgestuurd. En wij hebben die motivatie daar. Van wij gaan naar Nederland, wij gaan daar leren wat bereiken om terug te komen naar ons land. Is dat gelukt? Dat is heel erg gelukt. Want heel veel, ook het terugkomen? Over het terugkomen, na 80. Na 80 is het toch minder gegaan. Want na de 80e jaren zijn wij begonnen om ons daadwerkelijk in Nederland te bevestigen. En ja, als je daar gaat bevestigen, dan heb je meer spullen nodig vergeleken dat je daar moet zijn voor een studie. Ja. Maar wij hebben al zijn we daar gebleven, we hebben altijd een oog voor onze dorp. We hebben altijd de steun hier gegeven, de motivatie ook aan de jeugd hier, om wat te bereiken. Wat wij voorouders, onze voorgangers bereikt hebben, proberen we dat te overtreffen. En dat lukt best. Je bent een trotse man? Ik ben een trotse man dat ik een Ganzeer ben. Ja, absoluut. Ik hoor iemand daar applaudisseren volgens mij op de achtergrond. Ja. In ieder geval, meneer Rens, goed, Ganzee is een van de grotere dorpen in Suriname, hè? Een van de grootste dorpen. Okay. Een van de grootste dorpen, individueel. Ja. Want op Bronsweg heb je heel veel dorpen naar elkaar, maar die zijn verschillende dorpen. Dus die oppervlakte is groter. Maar qua dorp zijn het kleine inwoners. Qua inwoners heb je dorpjes, kleine dorpjes bij elkaar. Okay. Maar Klaaskreek is één dorp geheel. Mooi, Tori. Ik zie dat infrastructuur fantastisch is hier. Alle straten hebben straatnaamborden, duidelijk zichtbaar, nette straten, goed verharde wegen. Ja. Mag ik praten van een absolute vooruitgang? Ja. Maar die vooruitgang is ook te danken aan de bewoners hier en de mensen die een studie gekregen hebben vanuit Nederland. Net wat ik zeg, wij gaan daar wat bereiken en terugkomen op onze dorp. Fantastisch, complimenten. Ja, dankjewel. Ik heb 2 verhalen gehoord. Eén verhaal heeft een mevrouw me verteld, zei dat Tobe de Allingen kom of wat dan ook, dat we komen bij elkaar 10, 20 kinderen ergens onder een huis met een houten vuur. En dat we los bachau. Los bachau. Dat we nyam bachau. En niet alleen aan het bachau zijn. Kijk, net wat ik zeg. Hun weten niet wat ze ons gedaan hebben. Wie is hun? Nou, de overheid. Okay. Toen wij hier gekomen zijn. Ja? Want hier gekomen, dan kregen we rijst, bakkeljauw, zoute vis, geen groente, geen brood. En wij moesten weten hoe wij daarmee omgaan. Ja. Maar gelukkig onze ouders, die zijn toch heel intelligente mensen om ons daadwerkelijk voor te bereiden in het systeem dat wij moeten zijn. Want dat was niet het systeem wat wij voorheen hadden op Ganzee. Op Ganzee. Ja. Oh ja. Nou, en wij hebben ook die motivatie en de leer ook hoe wij onszelf hier voort moeten zetten. Mooi, Tori. Nou, ik zeg het nogmaals, kijk, net als in de ochtenduren gaan we naar de rivier. Want er was ook geen goede watervoorziening hier. Dus gaan we naar de rivier. En die meisjes, die nemen de vuile was van gisteren mee om te wassen. En die jongens gaan ook daar met een hengel.
En dan krijg je 2 of 3 van die visjes daar. Ja. En dat moet je naar de school eten. Sriba. Sriba, soms skrobja, maar dat moet je na school eten. Oké. En misschien gebakken op vuur of op een houten vuur. Gelukkig dat vis zo gezond is, hè? Precies. Mooi. Precies. Anders nou een hoge bloedbod. Ja, maar de laatste vraag die ik u wilde stellen. Ja? Ik heb het gehad over de infrastructuur, hoe mooi het wel niet is. Daar heeft de overheid toch wel goed voor gezorgd, zou je haast zeggen. Nou, het zijn mensen van onszelf die deze dorp ontworpen heeft. Ja? Ja, want er zijn ook andere dorpen gelijke die hetzelfde moment vooruit zijn. Maar die zijn anders vergeleken met Die zien Klaaskreek. er niet zo uit. Nee, Ik die heb zien er niet begrepen zo dat de Chinese inwoners, of de Chinese mens, Ja. ook hier echt heeft bijgedragen tot Ja, dit... ja. Want wat ik vernomen heb, is dat de Chinezen hier gehuisvest hebben om de Afobakka-weg te asfalteren. En als dankbetuiging hebben ze aangegeven de dorp voor ons te verharden. Nou. Ja, dus dit heeft niet te maken met de overheid. Dit heeft te maken met de Chinezen, voor dankbaar dat hun tenminste hier kon blijven om de Afobakka-weg te asfalteren. Duidelijk, geen woord Chinees erbij. En dat stemt mij gelukkig. Meneer Rens, laat mij langs deze weg u en uw dorpsbewoners, uw mededorpsbewoners, uw familievrienden en alle anderen die hier gevestigd zijn en woonachtig zijn, namens de kijkers van Kulturu TV Internationaal complimenteren voor wat jullie tot nu toe bereikt hebben. Ik maak dit voor het eerst mee Tapiari. Een gezellige bedoeling, geen enkele wanklank. Het is schitterend. Nogmaals, complimenten, gefeliciteerd. Ga zo voort. En ik wens u heel veel succes toe. Dank u wel, meneer. En u ook bedankt. En u ook bedankt met het verdelen van deze beelden. Dat men tenminste kan zien hoe mensen geïnspireerd kan worden om vooruit te streven. En dat zie je hier in deze dorp. Fantastisch. Dank u wel. Alsjeblieft. Nou kijkers, u hoort het. Meneer Rens heeft het gezegd. Blijf niet op je lauweren zitten. Sta op. Steek je handen in de modder. Dan maak je er wel wat van. De mensen van Klaaskreek hebben er wat van gemaakt en zijn nog steeds bezig om er het beste van te maken. Complimenten daarvoor en Kulturu TV zal ze blijven volgen en we zullen u blijven voorzien van de beelden en het verhaal, de verhalen rondom de beelden, rondom de plekken waar we komen. Gefeliciteerd Klaaskreek en Wamboeng Nieuwjari. Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng na tambumfu yala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land.
we doen wat u onheilig zijn. www.kulturu.com voor de generation them.